En mijn volgende bol.com shoplog. Ja, dit wordt mijn ene laatste voor in ieder geval voor een hele lange tijd. En als eerste, wow, die is best groot, best dik. Het zijn alleen maar stripboeken. Dit is volume 2, Why is a Nurse, van de Lunar Chronicles van Marissa Mariah. En het is allemaal in deze dikke stijl. De eerste vond ik erg goed en ik wil ook deze heel graag lezen. Ah. Waarom er nou een dustcheck met hem heen zit, dat vraag ik me ook af. Aangezien de... naakte boek hetzelfde is als met de jacket. Maar goed, ik ben in ieder geval erg blij mee. Dan heb ik... Ik zal het stuk voor stuk doen. Miss Marvel volume 2. Generation Y. Ik had 3 en 4 al, maar ik moest 2 nog hebben. En 1 natuurlijk. Red Queens volume 4. Ja, oh, ik ben dol op deze serie. Het Marvel tekenstijl is zo. Red Queens. Miss Marvel gaat over een meisje die ineens in een superheld verandert. En Red Queens gaat over een groep vrouwelijke... ja... zijn het meer assassinsachtige typen die iedere keer in de problemen komen. Dan heb ik Morning Glories volume 5. Dit speelt zich af op een kostschool. Het is een hele aparte serie, maar wel heel erg goed. En oh ja, The Wicked and Divine, volume 6, zitten we al aan. Elke zoveel jaar komen er, every 19 years, 12 God returns at young people. They are loved, they are hated, in 2 years they are all dead. It's happening now, it's happening again. En het tekenstel hier is een beetje wisselend. Het kan heel duister zijn, maar het kan ook heel fel zijn. Ik vind het een erg goede serie. Wonder Woman volume 2. Erg genoten van volume 1. Dus ik ben erg benieuwd naar. Ja, Wonder Woman. Ik denk dat iedereen haar wel kent. En als laatste... I Hate Fairyland... volume 3. Good girl. Een meisje wat jaren geleden naar Fairyland ging en zoveel jaar later er nog steeds zit. En nog steeds in het lichaam zit van het lieve schattige meisje. Het is erg grof. Wat je kunt al kunt zien. Maar het is erg grappig. En dat was het voor dit... shoplogje.